Aan de grens van Eindhoven, ook aan de Kleine Dommel, ligt de watermolen van Opwetten. De oudste vermelding is een dwangmolen uit de 11e eeuw. In 1664 brandde een deel van de molen af, maar werd weer herbouwd. Precies 100 jaar later brandde de molen weer af, maar nu geheel. Ook nu werd hij weer herbouwd. In 1870 werd de molen eigendom van de familie van Hoorn. We laten de laatste molenaar van de familie aan het woord. Ik ben Gerard van Hoorn en woon in Nuenen op de Opwettense watermolen in het huis achter. En dit is mijn watermolen. En u ziet straks nog een opname dat de watermolen op het moment te koop is. Dat is een reden, dat heeft een reden, namelijk wij hebben geen kinderen. En wij zijn inmiddels samen op een leeftijd dat we zeggen, we willen het dus wat kalmer aandoen. En dit hele gedoentje samen is ruim drie hectare groot, dus we hebben daar nogal wat werk mee. En we menen dat de tijd gekomen is om er nu afscheid van te nemen. Waarschijnlijk met bloedend hart, maar ja, het is nog helemaal niet anders. Ik ben de vierde generatie. Weliswaar is mijn grootmoeder woonde hier, maar mijn grootvader was ook een molenaarszoon van een watermolen in Bokstel. En die trouwde hier met de dochter van de molenaar en kwam zodoende in bezit van de molen met de diverse hectare grond erbij. Vroeger is dat nog veel meer geweest, maar mijn vader kwam uit een gezin van 8 kinderen, dus dat moest op tijd gedeeld worden en zodoende is het allemaal wat kleiner geworden. Wij hebben hier lang op gewerkt met waterkracht. Wij hebben de zaak in 1956 overgenomen van mijn vader. Ik was enig kind. Dus wij wonen hier nu vredig en wel. En wij noemen het zelf een oase tussen Helmond en Eindhoven. De molen is inmiddels verkocht. De molen heeft 2 functies. De molen met het kleinste rad, de korenmolen, en met het grootste rad van de Nederlandse watermolens, de oliemolen. In het Muldershuis is een van de Mulders nog 100 jaar geworden. De weduwe van de heer van Hoorn vertelt het volgende over het verdere verloop van de geschiedenis van de Opwettense molen. In mei 1954 ben ik met Gerard getrouwd. We hebben nooit geen kinderen gehad. Wij zijn 52 jaar getrouwd geweest. Hij is in december 2007 is hij overleden. De verkoop van de molen, ja, die is eigenlijk heeft een lange tijd gelopen. Mijn man die kreeg moeite met zijn gezondheid. Dus het werk aan die molen, want die werd altijd door mijn man zo punctueel in orde gehouden. Want de molen stond voor ons huis. Dus hij wilde hebben dat die molen ook heel goed onderhouden werd. En dus we hebben hem 6 jaar in de verkoop gehad. Er zijn verschillende liefhebbers geweest, maar ja, niet de mensen op de goede plaats. En na 6 jaar, in 1998, kwam dan de serieuze koper. En toen is hij dus verkocht geworden aan de heer Geboers. Maar die heeft er eigenlijk niet gedaan wat hij ons dus niet beloofde. Hij hoefde ons niks te beloven, want hij is eigenaar. Maar hij heeft alleen maar eigenlijk de molen verder niet meer onderhouden. Want de heer Geboers die lag in conflict met de gemeente, omdat hij dus niet gebouwen erbij mocht bouwen die hem zinden. Dus ging hij maar de molen verwaarlozen. En dat blijkt nou ook, hij ziet er op het moment ontzettend onderkomen uit.
En er zal in de toekomst wel verandering gaan komen, want nou heeft hij dan medewerking van de burgemeester, dat hij er dan in de toekomst toch een stuk aan mag bouwen, hè, dat hij dan als restaurant wil exploiteren. En hij mag op het terrein nog een ander gebouw herbouwen en waar hij dus, zoals hij zegt, een vergaderruimte en bed en breakfast wil stichten.